zeester. Een jonge zeester die niet goed kon slapen, vroeg op een zwoele avond aan zijn moe: wie heeft het water van de zee geschapen? En waar gaan wij uiteindelijk naartoe? Zijn moeder sprak: als wij ons niet vergissen, dan is dat onze koning Adelaar. Het water en het wier en alle vissen. De zee, de schelpen, alles bij elkaar. Heeft hij gemaakt, mijn kind. Is dat niet prachtig? De zeester knikte zachtjes met zijn hoofd. De Adelaar, zei moe, is oppermachtig. Voor iedereen die echt in hem gelooft. Verlaat jij straks dit onderzees gewemel? Dan nodigt hij je uit in zijn paleis. Dan ga je naar de grote sterrenhemel. Maar wacht nog even. Het is zo'n verre reis.